Goedenavond, welkom bij Omroep Zeeland. Fijn dat u kijkt. Het is zondag 23 juli en dit is het nieuws in Zeeland van vandaag. De Vlasstelers hebben het zwaar. Het heeft veel te weinig geregend in het voorjaar. Het vlas is niet lang genoeg. De stengels zijn te dun, te mager. En er staan maar heel weinig kopjes zaad op per plantje. Dus eigenlijk te weinig ontwikkeld. Ja, droogte. Ja, op het verkeerde moment te weinig water. De afgelopen 5 jaar zijn er toch 3 of 4 jaar in dat we problemen gehad hebben. Dus ja, goed, dat is niet echt positief. Goed, schade is moeilijk uit te drukken. Maar we zien echt maar een halve oogst en opbrengsten staan. Gelukkig hebben we dan het wintervlas dat nog wel goed is van opbrengsten. Maar het zomervlas is echt niet zo heel geweldig. Wintervlas is de toekomst voor deze teler. Nou, kijk, het wintervlas is veel minder droogtegevoelig. Het ontwikkelt in de winter en het heeft in het voorjaar al een forse wortelmassa. Dan hebben we veel minder last. En dat maakt dat je veel beter en constanter opbrengst hebt. Momenteel heeft hij nog maar 30% wintervlas op zijn land, maar dat gaat snel veranderen. Komend seizoen zal dat 80 tot 100% van de oppervlakte gaan zijn. Ik heb daar het zaaizaad voor en dat is, dan is het ook mogelijk. Hij denkt dat veel Zeeuwse vlastelers de overstap naar wintervlas gaan maken. Ik denk bij een jaar of 5, 6 gaat iedereen wel over zijn, ja. Er waren een handtekeningenactie, een sponsorloop en heel wat gesprekken met de gemeente voor nodig. Maar nu ligt de pumptrack in Axel er dan eindelijk. Het idee voor de baan kwam van de 11-jarige Luca Verschuren. Hij haalde er zelfs bijna €120.000 voor op. Ja, ik vind hem wel mooi. Ja, hij is gewoon anders dan de anderen waar ik ben geweest. Hij is gewoon zo leuk of zo. Het geeft net wat, het is ook op een leuke plek. En hij rijdt goed. En ook dat er een kidstrack bij is, dat maakt het wel helemaal af. Wat vind je nou het leukste om te doen op die baan? Het oefenen om een wheelie te doen op een stuk. Dus dan zeg je gewoon op je achterwiel eigenlijk. En Axel kon volgens hem zo'n baan goed gebruiken. Ik ben heel blij dat hij er ligt. Nu is er eindelijk eens iets te doen. Het was hier altijd zo saai. Ja, nu kan ik gewoon elke dag hier naartoe. De baan is onderdeel van de tweede zogenoemde Bibian Mentel Playground van Nederland. Mede mogelijk gemaakt door de stichting van de 2 jaar geleden overleden Paralympisch kampioen snowboarden. De baan is daarom ook toegankelijk voor rolstoelgebruikers. Er komen ook nog wat andere speeltoestellen bij en het hele park wordt in september feestelijk geopend. Eerst het strand schoonprikken en dan politiek naar het strand toe brengen. Dat was het plan van PvdA GroenLinks in Veren. De partij wilde met flinke wind- en regenopkomst in discussie met strandgangers over de toerismedruk in de gemeente. Ik hoop dat er zometeen om 5 uur of iets voor 5 heel veel mensen zijn die hier op allerlei manieren hun mening laten horen. Maar de opkomst om 5 uur... Er valt wel tegen, dat is zo. We hadden meer mensen gehoopt. De partij heeft een duidelijke mening over de druk van het toerisme in Veren. Het zijn onze gasten, ze zijn van harte welkom, dat vinden we belangrijk. Het is ook belangrijk voor Veren, maar er is op een gegeven moment een soort van evenwicht nodig. Tussen wat we aan de ene kant aan toeristische druk aankunnen en de leefbaarheid van alle kernen in Veren. Helaas kwamen vooral de eigen partijleden naar het debat op het strand bij Dishoek. Ik denk dat jullie het snel met elkaar eens zijn. Dat weet ik niet zo heel zeker. Het kan zijn dat we toch wel een paar mensen die dan de discussie willen aanjagen door de kritische vriend te spelen voor ons allemaal. Je hebt wel een punt natuurlijk als je zegt dat het een beetje saai is. Bij zonniger weer is er misschien dan toch meer animo voor een stevige stranddiscussie. De stichting ALS heeft gisteren ruim €13.000 opgehaald in Axel. Op het veld van de lokale FC speelden betaald voetbalclub Sparta Rotterdam en Zulte Waregem een oefenduel. Maar de uitslag was van ondergeschikt belang. De wedstrijd die wij voeren om ALS te verslaan, dat is ons doel. En elk stapje, elk geldbedrag wat daarmee opgehaald wordt, brengt ons dichter bij de oplossing. Zodat we echt uiteindelijk ALS kunnen oplossen. Want dat willen we zo graag. De wedstrijd werd georganiseerd door de Zeeuwse Verzekeringen. De directeur Leo Romein, hier links in beeld, is zelf getroffen door ALS. En sindsdien zet het bedrijf zich in voor de stichting.
De Goudse Verzekering is de hoofdsponsor van Sparta Rotterdam. Heeft nauwe banden met Zeelse Verzekeringen. En op een gegeven moment is een van de directeuren van de Zeelse is getroffen door deze vreselijke ziekte. En bij ons is toen op een gegeven moment een verzoek neergelegd of wij konden meewerken aan het goede doel. Ja, en als je dan daar een oefenwedstrijd in de voorbereiding aan kan koppelen, ja, is dat mooi. Want dan weet je ook dat je een mooi bedrag uiteindelijk gaat ophalen voor zo'n goed doel. De oefenwedstrijd eindigde in een 4-0 overwinning voor Sparta. Dano Laurens uit Middelburg deed 20 minuten mee bij de club uit Rotterdam. Vandaag begon regenachtig, maar in de loop van de ochtend werd het op de meeste plaatsen weer droog. Ook stond en staat er nog steeds een vrij krachtige zuidwestenwind. Hier aan de kust lokaal zelfs hard. In de middag kwam de zon af en toe tevoorschijn, waardoor de 20 graden overal wel kon worden gehaald. De vliegers die kon je gerust oplaten, want de wind die bleef nog even doorstaan. Vanavond neemt deze wind eindelijk iets af en vannacht trekt er een buienlijn over. Deze kan gepaard gaan met onweer en de zwaarste buien die verwacht ik in het zuidoosten van de provincie. Ook morgen overdag lokaal een bui, met tussendoor een knipoog van de zon. De temperatuur wordt zo'n 19 tot 20 graden met een matige tot vrij krachtige westenwind. Dan de vooruitzichten. Dinsdag wisselend bewolkt met een geïsoleerd buitje en het wordt dan 19 graden. Woensdag lijkt de buienactiviteit iets toe te nemen, maar de temperatuur blijft matig met 20 graden. Donderdag lijkt voorlopig de slechtste dag van de week te worden, met veel wind en regen. En het is nog ver weg en wat onzeker, maar vanaf volgend weekend lijkt in ieder geval de kans op droge weer toe te nemen. En tot zover het korte nieuws en ook het weerbericht van deze zondag. Nog een hele fijne avond en wat mij betreft heel graag tot morgen.